goeioen alleer en welkom bij Iepen Up Live vanuit de Westerkerke in Lauwert. Iepen Up Live, een programma van Omroep Friesland 11 20 28 en Iepen Up zelf vanzelf. We maken er wat moois van, want door de coronamaatregels is dit weer even uw laatste uitsturing totdat alles weer een beetje kin. Daarom hebben we een feestelijk en mooi en leuk en nieuwsgierig onderwerp. TikTok. TikTok is een van de populairste social media apps. Zeker als je een beetje jong binnen werd. De orde vandaag nog op Facebook zitten te ruzien. Ben op TikTok een heel soort jongelui, heel creatief bezig. Vooral met muziek en het snel monteren van liedse filmpjes. Daarom hebben we hier de crème de la crème van Fries TikTok zitten. Mijmerkoor had ze meer volgers en suggers als menig omroep. En dan bedoel ik net alleen de omroep, maar misschien ook wel meer als de VPRO, de EO, de et cetera bij elkaar. Als je het al hier optellen. Welkom alliëren, leuk dat je hem er binnen. Fijn. Als je thuis is en u denkt, ik ga vragen of ik wil echt mij praten, dat moedigen we aan. Door dat vooral, in de banken zit us Amarens en die hoort in de gaten, weet je, met allier oerha van de joen. Dus stel die vragen, zie hoort het in de gaten en wellicht kiest er dan een van die idolen of in het algemeen een vraag stellen of een opmerking plaatsen. Door dat vooral. Maar welkom dus, allier, alles goed? Zeker. Ja, hoor je het nog een beetje vol met de coronamaatregels? Ja, op zich wel. Ja, nou eigenlijk misschien wel ideaal dat TikTok dan ook nog is. Ter afleiding, als we toch net mee naar boeten maaien. We stellen je hem even voor. Ten eerste zit je Jesse. We zeggen eerst even naar een filmpje van een liedse compilatie van Wasto alweer ze al dost. Je vertrouwt Ja, het is oké, jongen. Oké. Oh, maar niet van de lok. Dat mag niet. And keep on reading the signs of my body. I just flip the switch. I don't know nobody else. Ja, Jesse, dankjewel. Welkom, hartstikke leuk. Hoeveel volgers hast u? Ik zit op dit moment op de 402.000. Ja, kun je er iets bij voorstellen? Dat is ongeveer de helft van de inwoners van Rotterdam. Nee. Dat is echt bizar. Je hebt nog steeds erom in hollen in. Ja. Echt bizar. Dus hoort het in dat je op stritten herkend wist? Ja. En hoe vaak? Nou, lessenweek in Ljout en toen werd het wel echt 10 tot 15 keer verregeld om een foto of zo. Ja. Dus dat is wel heel raar. En is dat ook leuk? Dat is zeker leuk. Het motiveert me heel erg. Mooi, nou, dan hebben we verder nog goed. Nice, zit Hieke. Hieke, welkom. Fijn dat je er bent. Ja, leuk. Ja, en ik van die gaan we even een paar dingetjes op een rietje zetten. Dus storytime. Jullie kennen deze YouTuber waarschijnlijk wel. Ja, ik heb het over deze. Ronald Fledder. Van, jij zegt het, ik doe het. Doe de kabouterdans. Ja, Hieke, waar is die man naast die daar? Dat is mijn height. Jim Hyde. Ja, dat is mijn height. Die zit direct in de cel. En is die wel vaker leidend voorwerp in die filmpjes? Die vindt het leuk. En ik vreeg het toen. Was mij wat weer niet? Ja, ik wil wel mij wel. Ja. Wat we even kwart zeggen van meesten die net wisten. Toen zei je in die volgers, nou, zeg maar wat drama. Dan komt het in de commentaren. Ja. Hoeveel reactie krijg je daarvan? Dit is dan. Het hing het er echt van af. Soms eigenlijk echt 1200 reacties. Maar het is echt van 200 tot 400 reacties kijk dan. Ja. En dan had ik echt dat ik denk van... Oké, die reactie is leuk, die reactie is leuk. En dan denk ik, dan doe ik dat. Ja. Dat En is hoeveel leuk. volgers hast u? Nou, op dit moment ga ik richting de 69.000. Dus op dit moment 68.000. Ja. Ja. Ik net weinig, hè? Nee, echt. Het is op zich nog wel bizar. Ja. Ik denk van, poeh. Kiro, zit er weer naast? We zeggen eerst even naar, was toen zo al hier uit heest. Says cooking with the ring. Yeah, my man's back. A whole lot of chops on your ass. Damn, we just putting down. Ja, dank je. Waarom was het zo niet? Sorry? Waarom moet je zo lachen? Ja, leuke herinneringen. Ja, want hoe komst je nou op het idee om iets te doen dat iets stoms dorst met verf? Dat is een blikje weer pakst en weer op hetzelfde stukje vest. Gebeurt dat dan? En dan denk je van, dat maak ik even nu TikTok. Hoe werkt dat? Oké, nee. Ik werk bij de Albert Heijn. En ik was gewoon aan het spiegelen. En heel random ineens begint een potje... wat ik 2 meter geleden al gespiegeld had... begint ineens te vallen voor de neus van mijn baas.
Dus vandaar. Juist. En dan denk je, dit moet online. Ja. Kijk. En hoeveel volgers vinden dat leuk bij jou? 27,6.000. 17,6.000. Dus 70.600. Ja. Ambities om de 400.000 te krijgen? Keihard mijn best doen. Oké, nou, zijn benieuwd. Daarna zit Linda. Linda is heel specifiek in een soort wat ze online zet. Dat zullen we je wel even. I'm a savage. Classy, ratchet, sassy. Shoulder till it's all in pain, and only you know the strength in you. No more. I wanna but I'm broken hearted. Cry, but I like to party. Ja, Linda, du bist, als ik er al naar sjucht krijg als spierpine. Zo linig bist du, of zo onsportief ben ik. Is het een beetje die specialiteit, deze turnoefeningen of trucjes, hoe maak ik het nemen? Ja, ik plaats eigenlijk alleen nog maar zulke soort content op mijn account. Ja. En hoeveel mensen zit er nou? 136.000. Ja, en du bist natuurlijk maar 0 begonnen, of Ja. maar Ian. Ja. Wat gebeurde er dat het in één keer een heel soort waren? Nou, ik heb hier een filmpje geplaatst. Dat is echt al trailien, het was het Zandje volgens mij. En toen mijn bekend veske van meisje Jamila of zo, de YouTuber toch? Ja. En nou ja, die is toen viral gegaan. En van daar ben ik gewoon het opbouwen en ben ik nu op 136.000. Ja, wist er nou dan ik een turn-influencer? Nee, dat denk ik net. Nee? Ik noem mezelf net echt een influencer, nee. Oké, nou, dan gaan we het straks nog verder aan. Dan hebben we nog Mike. Nou, en ik van Mike gaan we wat op een rietje zetten. De top 10 meest verkochte games aller tijden. Hoeveel van deze games heb jij gespeeld? Op plek 9 Mario Kart Wii. Op plek 8 Tetris voor de Game Boy. Connect Fortnite met politie Amsterdam. Oké? Fortnite is een schietspel. En in welk spel wordt nog meer veel geschoten? GTA 5. Ja, dit keer toevallig even aan your games. Is dat een beetje Westhout een soort hoe hast? Nee, niet echt per se. Niet, Dit is gewoon, nee. dit is gewoon toevallig? Ja, toevallig Ja, wel, ja. ja. Want hoe kies je je onderwerpen uit? Ik probeer heel veel na te denken over wat mensen interessant vinden, waar ze op zouden kunnen reageren, waar ze zichzelf ook in herkennen. En dit was dan bijvoorbeeld de top 10 meest verkochte games. Logischerwijs hebben mensen die in huis liggen omdat ze de meest verkochte games zijn. Ja. En zich dus er ook in herkennen, de video leuk zullen vinden en ook reageren. Ja, maar herkou je dan gewoon dat je hebt zelf gezocht op 10 meest verkochte games? Heeft iemand ooit geschreven, dat herkou je dan weer? Ja, ik probeer wel vaak 2, 3 bronnen te zoeken om me wel gewoon goede informatie te geven. Ja. Maar ik herkou eigenlijk gewoon informatie. En hoeveel mensen vinden dat leuk? 109.000 mensen. 109.000. En wat was jouw moment van bescheiden naar massive? Eigenlijk kwam het door de coronaperiode en toen plaats ik ook ongeveer mijn eerste top 10's en die gingen meteen boven de 100.000 views. Ja. Dus ik dacht, bijzonder. Ja, ik heb Mooi. een markt gevonden. Ja, absoluut. We binnen even een stritten op West, voordat we mij in verder praten. Want om even maar een onderzoek te doen van ja, wat weten mensen eigenlijk van TikTok? Zeg maar de toevallige voorbijgangers. Daar zullen we eerst even naar. Ja, ik heb een paar vrienden die het gebruiken, maar die weten wel van zichzelf dat ze niet helemaal klopt. Ajo, ik TikTok op jouw telefoon. Nee, dat heb ik net. Nee. Gewoon soms met wat vriendinnen gaan we dat gewoon doen, maar we plaatsen het niet of zo. Gewoon voor de lol. Ja, dat is TikTok. Ik heb geen flauw idee. Ik gebruik deze app eigenlijk nooit. Maar bepaalde vrienden van mij zitten er wel op. Dus daarom, ik volg eigenlijk alleen hun. Weet je, van hun filmpjes. En, maar verder vind ik het niet heel interessant eigenlijk. Nee, ik niet. Nee, ik ook niet. Ja, ik heb er niet echt behoefte aan of zo. Ik weet niet. Het is echt een beetje zo'n trend en dan denk ik, nee. Nee, ik heb geen TikTok. Ik gebruik niet. Ik heb alleen gewoon Facebook en WhatsApp. Die twee gebruik ik alleen. Ik heb al WhatsApp met mijn familie en ik heb Gmail. En voor de rest ga ik persoonlijk met mensen liever praten dan via TikTok. Ja, allemaal dansfilmpjes en ik vind het wel eens leuk om erop te kijken, maar ik doe er verder niks mee. No, I cannot. No, I can't. No, I never made one actually. I just watched the videos. Kun je het je voordoen? Jawel, denk ik.
En dan ook helemaal, hè? Kunnen jullie hem nog even een keer doen? Want voor mij Jim Koem te gek, dat doen ze, kom eens. 1, 2, 3, 4. Dat doen ze. Ja. Ik ken hem net. Binnen van de doenskes, dat was bij Jesse wezen. Dat was net bij mij wezen. Yes is de dansspecialist. Ja. Ja. Doch hem eens. Even checken. Hoeveel doenskes kist er u te hollen? Oh jeetje, dat is echt van oktober vorig jaar. Toen ik ga echt... Ik denk wel meer dan 74 filmpjes die mij danste meidje op naam. Dat is echt bizar. En is het dan niks zo, want het ben vaak op hele kwarte fragmenten uit hits en noemers. Ja. Is het zo dat het in de supermarkt rinst of het beste ergens werd muziek draait wordt en dat filmpje komt voor, dat is het automatisch... Ja, er was nou zo'n festival van Jason Derulo en dat is Savage Love. Nou, die zit zaal heen in de hitlisten. Nou, dan is door de supermarkt en dan is een keer... Dat is echt, dat get automatisch al in die holle roep. Ja. Werkt dat bij MX? Binnen sommige festivals gewoon een complete oorwormen die het helemaal net met u in holle krijgt. Waarvoor het... Ja, ik werk hier zelf in de supermarkt. Nou ja, elke keer dan komt de festival en dan ben ik gewoon op mij dansen. Dat is, hoe grappig vind ik. Ja. Hoe vaak mast eigenlijk dit soort dingen aan, een doenske of een videomaatje, om steeds maar echt onder de aandacht te brouwen? Want het allerslimste is natuurlijk als er minder zoen wordt en minder volgers binnen. Dus Kira, hoe vaak maak je een filmpje? Ik post niet heel frequent, maar als ik post ik soms 5 video's in één keer. En dan hoop ik dat 1 ervan minstens gewoon goed loopt. Oké. Ja, en hoe is het voor die? Ik upload ongeveer 1 op een dag en dan zie ik ongeveer wanneer de band heel vaak ik mijn squallen uit binnen. En dan denk ik van, dan plaats ik hem erop en dan pakt hij hem soms wel eens automatisch op de viewpage. En dan denk ik van, dan gaat hij lekker. Ja, is dat dan binnen, wat is het? Dus zij is het band uit squallen binnen. Dus wat is dan die doelgroep? Tussen mijn doelgroep, ik denk dat mijn doelgroep sowieso tussen de 10 en de 15 hier zit. Ja, heel erg jong Sowieso dus. tussen. Ja. En hoe wist u dat? Het is echt heel erg, ik denk wel de content die ik maak zie. Dat het soms echt wel eens, steeds maar doelgroep tussen de 10 en 15 is. En net echt tussen de 15 en de 20. Ik heb wel meesten die zitten tussen de 15 en de 20. Maar de meesten weer wel tussen de 10 en de 15. Maar dat komt echt waarschijnlijk omdat de meesten van tussen de 10 en de 15 op TikTok zitten. Ja. En binnen dat, door kist natuurlijk in de statistiek en ik wel aardig zijn werd iedereen zo wat wij komt. Is dat al in Nederland of ik de boeten? Het is volgens mij echt iets van 8% komt uit België wel steeds. Mhm. En dan de rest komt in Nederland wel. En dan kist ik nog zien hoeveel vrouwen en mannen binnen. Nou, sowieso op TikTok is meer vrouwen. Mhm. Maar het is echt wel... dat kist eigenlijk meer zien. Ja. Meer eigenlijk echt net. Ja. En hoe zie je hem eigenlijk de sounds of de fescus uit om iets mee te doen? Hoe kies je? Want er ben natuurlijk legio, er ben een heel soort. Hoe doe je dat? Yes? Ik zit eigenlijk heel veel op de For You page. En dan op een gegeven moment... En wat is de lezersute van mensen die het net weten? Want er zijn 2 pages eigenlijk. Ja, hè? klopt. 1 pagina van mensen die het volgt en de For You page. Wat is de For You page? De For You page is eigenlijk een pagina waar alle aanbevolen video's op komen. En die eigenlijk gewoon die TikTok uitzieken waarvan hun denken van... dit is een leuke video die eigenlijk volle views mat ha. En dan is just eigenlijk op de For You page. En dan komt zo vaak bijvoorbeeld een bepaald vesketje in. En dan kist erop zien en dan kist ik zien hoeveel video's die had. En dan zie ik daar eigenlijk zijn veske uit. En dan haast ik bij het plusje daaronder, dan kist een videomeidje. En dan zit er ook al toplijsten of pops zitten. Dus daar is dan ook altijd een muziekje. Ja. En is dan een beetje Ian die gewoon blien de hitparade, om het zo maar even te nemen, volgt. Wat de dingen die het viral gaan binnen. Of kies ik als u was denk van maar dit vind ik gewoon zelf heel leuk. Ja, nee, er zitten ook wel veskes bij waarvan ik denk, maar dit is gewoon heel leuk om de beat te aan. Ja. En ik kies wel van de meesten, kies ik wel echt de hit veskes. Die gewoon echt hut ginnen. Ja. Ik denk dat die video meestal echt zelf hut. Ja. Maar als er een veske bij zit die net hut git, dan denk ik, dan draai jou een eigen draai hoor. En dat is ook wel hoe het gaat. Ja. En Mike, hoe zit dat bij die? Want hoe vaak vies je dat je iets plaatsen mast om die following goed te houden? Ik plaats zelf 2 per dag, 2 video's. Op zaterdag is vaak 1, omdat ik merk dat de platform dan veel drukker is. Dus dat je minder makkelijker tussendoor komt. En net als Hico ook zei, ik post echt wanneer kinderen klaar zijn van school voordat ze naar bed gaan. Dus dat komt neer tussen 3 en 8 uur 's avonds in principe. Mhm. Liefst nog wel iets eerder ook, zodat ze vlak voor het slapen gaan nog even kunnen kijken. Juist.
Dus ja, ik vind zelf 2 per dag posten, vind ik... het werkt voor mij. Heel goed. Amarins, ik heb begrepen dat je best wat reactie hebt. Is er ook al een vraag of een opmerking voor de groep? Ja, het is vooral via YouTube trouwens dat de vragen binnenkomen. Dus daar zitten de meeste joggers op dit moment. Er zijn een aantal mensen die krijgen specifieke persoonlijke berichten. Zowel Milika de groetensdwaan aan Kiro. En Jasmijn Forever zei: hou van jou, Jesse. Oh, dankjewel, Jasmijn. En Thijs van der Zee die zei: Paul, lekker bezig, Hieke. Zomaar op Omroep Friesland. Dankjewel, Thijs. En er zijn ook vragen. Inderdaad, wat ik zelf wel grappig vond, is de Love Singing Girl. Die vreeg het: hebben TikTokkers al cadeautjes van fans gekregen via de post? Ja, hij hem al fans die mij de post wat opstuurden. Ik zelf heb echt nog niks gekregen. Ik ben ook nog nooit herkend op straat. Oh. Dus soms vraag ik me wel eens af of ik wel besta. Ja. Oh. En in van Jim, had je wel iets kregen of reactie? Of... Nou, of wat kregen we er is een postbus, maar ik kan nog net echt zien mijn fans af. Van jou, stuur ding op. Nee. Dat nog net echt, nee. Wie waar wel? Ja, ik ga 1 keer een kettingje krijgen van een fan of zo. Sorry, ik is nog een keer zeggen. Er was 1 keer een... Een kettingje krijgen van een fan. En vond je dat creepy of vond je dat leuk? Nee, ik vind het wel heel schattig. Ja? Dat hij gewoon de tijd had genomen om voor mij zo'n kettingje te meiden. En het was net toevallig een man van 53. Nee, het was een jong famke van 12 of zo. Ja. En hoe wist ze dan waar het heen moest? Nee, ja, het was heel vreemd, maar ze wilden dan een keer oud praten. Ja, dat klinkt eigenlijk... Klinkt nog steeds creepy. En Ja. de microfoon een beetje nog wat dichter. Ja. Ja. En dat was vlakbij mijn eigen squallen, dus dat viel er wel vertrouwd. Via Ja. Ja. Dus vandaar. En Jesse? Of sliep je al bij die voor de door? Ja, dat zit ik bij mij van het door. Ja, dat is wel dat ik denk van... Dat is wel heel privé, maar ik kreeg hier bijvoorbeeld een berichtje van een famke die zei van... Ja, je moet niet voor die op de post dwaan. En helemaal zijn denken van... Hoe komt ze om je postadres? Ja. Dat vind ik zo vreemd. Maar ja, ik vind het wel heel lief. Ja. Dat Maar wel. wanneer is het net meer leef en wanneer wordt het echt creepy? En... Als mensen om je door je staan en je bel je, dat vind ik wel heel erg dat ik denk van... Het is wel mijn enige privéstukje. Ja. En ik heb een filmpje op mijn Snapchat in mijn privéverhaal ooit stien van... Dat mensen gewoon echt een minuut lang op mijn bel zien te drukken. Ik denk van... Weet wel die manieren en weet echt mensen hun grens. Ik vind het prima als men me op een foto was en dat motiveert me heel erg, maar dat geeft soms wel even dan de oerstreek. Ja. Maar is dat net een gevolg van dat je elke keer maar zat en sham bist en zo makkelijk benaderbaar bist en zo deelst? Ja, dat wel. Ja, daar was dan echt wel een beetje mijn leven. Ja. Ja. En volgens mij, doe hartstikke een agent, geloof ik, hè? Of een manager, of hoe neemt je dat? Ja, ik hier een management. Oh, net meer? Nee, net meer. Is dat toevallig wie dat het management, uit dezelfde management wat in die serie van Boos, wie weet al je gedoe wie? Oké. Dat is even een lang verhaal maar helemaal u te lezen, maar er wie wat onderhoorn. Waarom, wat wie voor die de reden om op paas te zeggen van ik wil maar een manager hebben? Wie dat om het yield verdienen of wie dat om een oren reden? Nou, het is natuurlijk heel mooi dat je die yield mij kunt verdienen, maar het wie echt voor mij een reden om heger op te gaan en gewoon de grenzen op te zoeken van hoe ver kan ik gaan om mezelf gewoon bekender te maken. Ja. Dus ik wil zoveel mogelijk in om in televisieprogramma's te komen. Ja. En hun hebben me daar wel heel erg mee geholpen. Ja, dus er was eigenlijk beroemd worden. Ja, het lijkt me heel leuk Ja. om tv-presentator te worden. Ja. Ja. Hoeveel verdienen stoden mij? Ja, dat verschilt wel per maand. Want het leidt er eigenlijk om hoeveel campagnes dat dost. Dus die ene maand, dan kan het zo'n 100 wezen, de andere maand kan het 2000 wezen. Het verschilt heel erg. En verdienen het onder je eigen content of eigenlijk alleen nog maar uit in die sponsoring om een bepaald product te promoten of iets te vertellen? Ja, eigenlijk het tweede. Dus ik krijg een campagne binnen van een bepaald bedrijf en die zeggen van ik wil dit en dit voor die jaren en dan kan ik zelf zeggen van of ik daar akkoord mee wil gaan. Ja. Wel leuk, dat inkomen. Ja, zeker. Voor een filmpje van 20 seconden. Ja, ook is heel vreemd. Ja. Of in mijn hobby, in mijn beroep. Amarens, zie je er nog meer vragen? Ja, wat ik mijzelf ook wel afvregen, Marije die vregen, hoe binnen je hem famous worden? Dus is het gewoon een kwestie van alleen maar een heel soort plaatsen of maar dan hele gekke dingen doen? Waar zit hem dat verschil in?
Nou, Hieke, waar zit het verschil in? Nou, Want iedereen wil het. Meestal vraag ik heel vaak aan mij hoe bist het? En dan zeg ik zo van, ik heb mijn eigen content. Meestal vinden mijn content leuk. En dan zit ik zo van, als mijn content leuk is, dan volgens mij. En dat merk ik dan echt wel. Ik plaats misschien in mijn TikTok, ik ben heel droeg. En misschien houden meestal van mijn droege humor. En dan zeg ik zo van, dan volgen ze mij. En ja, dat is het denk ik wel weer. En gewoon originele content, een beetje mighty. Ja, dus als het opeens heel serieus wordt, dan ga je meteen meestal van, nou, Hieke, doei. Ja, dat merkst wel steeds, maar als het wat serieuzer is, dat is dan denk ik van, Maar daarna is het gewoon, als ik mijn eigen content draai, dan is het wel weer clear. Dan geef je volgens weer lekker omheen. En dan motiveert hij dan echt wel weer van. Ja, Dat is lekker trots again. Ja, originaliteit dus, is het eigenlijk. Dat is eigenlijk dus voor die examen, want Tobi is natuurlijk... Maar dat, ja, hoe maak ik het nog neer met turnen, gymnastiek? Ja, acro is het eigenlijk. Acro, oké. Sorry dat ik er net van op de hichte Ja, vier. maakt het niks. Ze studeert goddelijke lief door het orde dingen om te sporten. Is het een extra beetje een val? Van ja, als ik stel je voor, doe vies niks meer aan acro en dan was het opeens HU Russische literatuur. Dus denk je, ja, dat toch, dan is het oer. Dan kan ik wel stoppen met mijn TikTok-carrière. Ja, ik denk het wel inderdaad. Want ik kan nou echt volgers die sport leuk vinden. En als ik iets anders kan dan ja, dan die volgers denk ik wel fot. En is dat ook een beetje benauwend? Dus denk je eigenlijk matse horen? Ja, eigenlijk wel. Want nou ja, iedereen had eigenlijk oren content nou op TikTok. Want eerst weer dus Musical.ly. En daar gaan mijn filmpjes op zich wel goed op. Maar nou op TikTok, het wordt steeds lastiger, zeg maar. En hoe komt dat? Nou, de doelgroep is gewoon over oren. En wat wie de doelgroep eerst en hoe is die nou? Ja, ik denk eerst jongeren ben. En vooral je talenten laten zien op TikTok. En nu is het meer dansjes en zo. En grappige dingen, humor. Dus er komen ook al richting je band toch stadig waar het oudere publiek komt er nou ook op TikTok binnen. Ja. Verneemst dat extra, Kiro? Nou, ik post heel erg divers. Dus de ene vindt dit leuk, de ander vindt dat leuk. En ja, mensen kijken de favoriete video's. En als ze een video leuk vinden, dan kijken ze me helemaal af en anders niet. Ja. Nou, Amarins, nog een vraag van die. Ja, of van net van die, meer van het kijkende publiek. Nog één opmerking van Stamp Universe. Die meldt dat er onder de Frieske piepenuten zit. Ik denk dat is echt belangrijk om even te melden. Ja. Hier. En dan is Naomi Rose, die vreeg het. En ook Anouki Cookie 11 is hier, die vreeg je... wanneer je hem en waarom je hem begon binnen met TikTok? Ja, Kiro, waarom ben je er eigenlijk ooit om begonnen? Door die vriendin Milika, die net dus die de groetjes deed aan mij. Ze zei, waarom begin je er gewoon niet aan? Post gewoon een video, kijk wat je ervan vindt. En ik denk dat het bij de meesten hier van ons wel gewoon begonnen is als een grap. Of als zeg maar van, weet je wat, we doen het gewoon. En kijken wat er van wordt. En het feit dat ik hier nu zit, daar ben ik wel heel dankbaar voor. Want ik heb zoveel leuke mensen ontmoet. En zoveel leuke dingen kunnen doen en weet ik het wat. En ja, ik ben gewoon dankbaar voor alles wat ik heb. Ja, mooi. Jesse, wist u ook al voort bij het eerste filmpje begon... ik wil daarna je superster op televisie worden? Nee, ik ben ouders bedankt op mijn nichtjes. Die zien bij je stuursman moesten oppassen. En toen lieten ze het al je zien. En dat was vorig jaar juni. En toen dacht ik, nou, vrienden toevoegen, helemaal leuk. En toen ging mijn tweede filmpje in één keer Sky High. En dat was safremd om te zien. En toen dacht ik, nou, ik vind het leuk. Dus ik ging het erop pakken. En ik zit Jenno in één keer. En wat zoest ze niet waar vooral je zei, die zei van hoe ben je begonnen, waarom had ze die en misschien had ze zelf wel ambitie, wat zoest je hun zei ze? Ja, ik ben begonnen uit verveling en gewoon als het leuk is, gewoon dwaan. En daarna is het gewoon, als het gewoon de ding was dwaan, die dwaan was, dat is gewoon heel belangrijk. Ja. Dus kijk, was toen ik zei, dus origineel dicht bij die zelf blijven. Ja.